En van een van de mooiste graften van Limburg naar een van de jongste hagen van Limburg, die ook nog de langste haag van Limburg moet gaan worden. Gepland hier. Waarom, Bjorn? We hebben deze haag gepland als onderdeel van het totale gebied. Waarbij we uiteindelijk gaan zorgen dat water geremd wordt opgenomen door de bodem. En dit is het begin van de langste haag. Valkenburg hebben ze dit najaar zijn ze ook gestart. En we hopen nu de komende jaren andere grondeigenaren zover te krijgen dat ze zeggen van hey, ik wil ook een haag. En dat is de langste haag. Geholpen door kinderen. Bewuste keuze. Ja, als we nou met hun dit gaan aanplanten en zij hun al iets meegeven over waarom we het doen en wat de bijdrage aan de biodiversiteit, dan nemen ze dit mee in de rest van hun leven. Ja, aanscherpen. Scherpen een beetje zo. Als je slim bent, gaat je met ons Je hoort nu van ouders nog vaker dat ze gewoon zeggen als ze richting Ubersberg moeten of Voerendaal. Pap, mam, rijd door het veld en we gaan eens even naar mijn plantje kijken. Ja, en over 10 jaar, 20 jaar is dit een mooie heg. Ja, en dan nemen zij uiteindelijk weer hun kinderen mee. En als die hier buiten komen en uiteindelijk zeggen, hey, hier heb ik aan meegewerkt. Ja, dat vond ik super mooi en daar is Natuurkracht uiteindelijk ook in meegegaan. Wat is Natuurkracht? Natuurkracht is ontstaan na de wateroverlast van 2021. Een samenwerking van verschillende organisaties. En die hebben gezegd van hey, bedrijven, particulieren, die kunnen ideeën indienen die bijdragen aan het remmen en het borgen van water. En daar kiezen ze dan de beste uit. En het plan van ons is als een van de eerste 2 plannen uitgekozen en hebben we uiteindelijk kunnen realiseren. Jij wilde graag hier gaan staan. Waarom? Ja, omdat je hier eigenlijk een mooi beeld hebt van het totale gebied. We hebben aanplant gedaan om water te remmen. En als je daarboven ziet, zie je dat vroeger er een kommetje uitgesleten is en water bergafwaarts gaat. Verschillende gewassen bergafwaarts zorgen voor remmen van water. Ja. Een struweelhaag die aangeplant is, wat robuuster wordt, die zorgt ook voor infiltratie. Maar ook het gras wat we hier hebben ingezaaid. Iedereen denkt dit is groen, dit is gras. Nou, dit is productief kruidenrijk grasland. Ja. En kruidenrijk wil zeggen, er zit klaver in, er zit chicorij in, luzerne. Allemaal gewassen die diep wortelend zijn. En waar we in 2021 heel veel water hadden, hadden we in 2022 heel veel droogte. Ja. Alles eromheen. De normale grassen, die weien waren helemaal bruin, dit bleef groen. En waarom? Ja, die diepwortelende gewassen die zorgen voor water van onderop naar boven te halen. Maar in natte periodes zorgt het ook door die worteltjes voor infiltratie van water. Ja, een bewuste keuze, maar ook gras dat jij als boer kunt gebruiken. Ja, dit is gras waar heel veel eiwitten in zitten door de klavers. Die mijn runderen weer heel goed kunnen gebruiken voor het aanzetten van vlees. Ja, en hoe belangrijk is dan dat zo'n natuur- en milieuorganisaties daar jou bij helpen? Als ik dit gebied had moeten inrichten met mijn eigen geld, had het niet gegaan. En Natuurkracht zorgt dus voor financiële middelen om het wel in te richten. En dat is wat ik zeg, we hebben samen een doel en dan zullen we het ook samen moeten doen. Ja, en dat is wel het mooie en zeker de samenwerking die we met z'n allen daarin hebben.